Vanavond eet de groep niet in de bistro, maar wel in de keuken van Peter. En Peter, heb jij zo geen stress als iedereen zo op je hand staat te kijken? Nee, eigenlijk niet. Het is een bistrogerechtje dat ik regelmatig klaarmaak, of wekelijks. Dus ik zou niet weten waarom. Het is eenvoudig, vers en voor mij goed. Dus Jij hebt geen opleiding. ik ben gewoon hobbykok. Ik heb het altijd al een beetje boeiend gevonden om mensen te dienen en eten klaar te maken. Peter is een perfecte gastheer. Hè. Hij kan het uitleggen hoe dat hij klaarmaakt. De sfeer zat wel goed hè, aan tafel. Dat is coq au vin op onkel Peters wijze. Dank u wel. Smakelijk. Ik vind wel dat dit in de sfeer past, die maaltijd. In de sfeer van het huis ook. Ja. Ik heb hier echt het gevoel dat ik in een jachthuis terechtgekomen ben. Echt? Ja. Ja, dat is en Landelijk. En in die sfeer past dat eigenlijk. Ja, Past ja. zelfs uw eten. Past allemaal in één. Hè. Het huis, het eten, het klopt. Hè. Dit is top voor u. Ja. Ja, hier is hem echt in zijn nopjes, hè. Hier voel ik mij thuis. Je proeft dat, Peter. Dat is mijn liefde gemaakt. Hè. Zeker wel. Ja. Ba-da-da-da-da.